dat worden er al 200, maar volgens mij zijn er 400 die. Goedenavond, allemaal! Ah, we gaan de zaal in tweeën splitsen. Zo, precies zo, hier. En we gaan een beetje oho, aha zingen in de coupletten. En dan eerst die kant, oho. En aan die kant, aha. Eens kijken of dat lukt. Ik weet het nog goed, joh, de ene dag. Hallo! Ja, die oho's die kunnen heller dadelijk, hè. Gaas erop. Daar gaan we. La, la.